Een voor een worden de archiefkosten het nieuwe werkplak inbracht. Younes wordt het neemt en daar zullen de ambtenaren de komende maanden haar werk dwaan. Dat zijn vrij grote units van een 30 meter lang. En daar zitten wel alle bureaus, kosten en dergelijke. Dan ben je bijvoorbeeld 24 kosten naar boven gegaan, geen sierplanten naar boven. Nou, dat soort zaken, die ben we druk aan het voorbereiden. Nou, we moeten nog wat aankleden, hè? We moeten nog wat plattenbakken neerzetten. We moeten nog wat opleuken met het hele verhaal. Dus we een beetje de sfeer, huissfeer nog wat maken. Maar volgens mij moet het wel lukken. Mooi is oors, maar het is dan ook een tijdelijk onderkomen. Het gemeentehuis in Frensen werd op dit tijd verbouwd. Want eind dit jaar is dat de plak van de nieuwe gemeente Waardhoeken. Het is natuurlijk wel een grote stap, omdat je naar een tijdelijke huisvesting gaat. Maar aan de andere kant is het ook weer een uitdaging. Wij gaan toch binnenkort fuseren. Dus wij gaan ook anders werken. We gaan ook werken met flexplekken. Nou, dat is toch de toekomst. Ook een toekomst voor de nieuwe gemeente Waardhoeken. Een flexplak dus. Ik voor burgemeester Eduard van Zuiden. De fusie is begin januari officieel, dus dan maar het nieuwe gemeentehuis kleerwijzen. De bedoeling is dat we in december weer verhuizen naar dit gebouw. Dus dan eerst wordt het helemaal stript en daarna weer opbouwd. En in december komen we hier weer.